is Nationale Dag van Gebed, georganiseerd door politiek, door media, door kerken. Waar wij ook van harte aan meedoen. Een dag van gebed vanwege de crisis door het coronavirus ontstaan. Elke woensdagavond komen wij met kerkdiensten, met gebedsdiensten naast de zondagse dienst. Het wordt allemaal online uitgezonden via kerkomroep. En vanavond dus gecombineerd met Nationale Dag van Gebed. Vanavond om 7 uur hier een gebedsdienst. Ik ga dan voor. Er is een organist en er is een lector en de koster. Met z'n vieren zijn we aanwezig in de kerk. En we vinden de afstand van zondag naar zondag in deze tijd van crisis net wat te groot. Omdat jij niet weet wat de situatie morgen of overmorgen is. Dus we bieden graag ook door de week een gebedsdienst aan. Blijft op kerkomroep staan, mensen kunnen terugluisteren. Dus we hebben hopelijk over een aantal weken ook een verzameling van gebedsdiensten en kerkdiensten. Waar men naar terug kan luisteren. We hebben specifieke teksten natuurlijk. Elke voorganger gaat er ook op een eigen manier mee om. Het is natuurlijk gericht op deze crisis, maar toch ook gewoon het dagelijks leven gaat ook door. Mensen hebben hun trouwplannen, worden kinderen geboren, er zijn zieken, minder ernstig ziek, ernstig ziek. Er zijn overlijdens ook in de gemeente. Ook deze situaties worden allemaal meegenomen in de kerkdiensten zoals altijd. Mensen zitten niet te wachten op een kerkdienst waar iedereen aanwezig zou moeten zijn. Dus er is zeker begrip voor. Maar men vraagt wel van wat gaan jullie eigenlijk nu doen? We horen van andere gemeentes in de regio of in het land die van alles en nog wat doen, organiseren. Dus we zijn wel bezig, ook in overleg met gemeentes om Dokkum heen. Wat zijn de initiatieven, wat zijn de ideeën, wat kunnen we hier aanbieden? En dat ligt ook op het gebied naast de kerkdiensten, pastoraat. Dus het bezoeken, het omgaan met gemeenteleden, binnen en buiten de kerk. Diaconale vragen, mensen komen de knel, eenzaamheid, ouderen, boodschappen doen. Allerlei initiatieven zijn er inmiddels. Die worden uitgewisseld. Wat uitgevoerd wordt, dat is natuurlijk per gemeente, per dorp of per stad weer verschillend. Er wordt ook gedacht aan telefooncirkels om oudere, eenzame mensen te bereiken. Boodschappen doen nogmaals. Toch wel het omzien naar elkaar, het zorgen voor elkaar, het denken aan elkaar. Dat is wel een heel belangrijk thema in deze tijd. De kerk lijkt dicht, maar de kerk moet open zijn in een tijd van nood. Juist in een tijd van nood moet de kerk er zijn. Dus daarom ook al een nadruk op de kerk lijkt dicht, maar de kerk is wel open. En je zou het door kunnen trekken naar de hemel. De hemel lijkt soms dicht als de nood dichtbij komt, maar de hemel is wel open. God is gelukkig nog steeds bereikbaar. De kerk blijft doorgaan zolang er mensen zijn die gezond zijn. We beseffen ook dat de pastoren, dat de voorgangers ook ziek kunnen worden, ook getroffen kunnen worden door het virus. Maar er zullen altijd vrijwilligers zijn, altijd pastoren in de regio zijn die ervoor kunnen zorgen dat er in deze regio de kerkdiensten, de gebedsdiensten, het pastoraat en het diaconaat door kan gaan. De kerk blijft open. We zijn wel geslagen, maar we zijn niet verslagen.